Hallo, welkom. Fijn dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Zoals je ziet hebben we alles klaar liggen voor wat we vandaag nodig hebben. De bedoeling is om deze romper te gaan bedrukken met de naam van het zoontje van mijn vriendin die geboren is. En daar wil ik jullie graag in meenemen. Het kaartje van vandaag is wel heel toepasselijk. Mijn moed is nu groot genoeg om een dieper niveau van eerlijkheid en kwetsbaarheid aan te gaan. Oftewel, we gaan met de Cricut vandaag een stapje verder. En we gaan het rompertje natuurlijk bedrukken. Dus dat is wel heel erg mooi dat deze kaart daar dan bij komt kijken. Gaan we deze romper bedrukken met een naam. Ik gebruik daarvoor Smart Iron-On. Ik heb gekozen voor zilver, want dat vind ik wel heel erg leuk als er net een babytje is geboren. Ik zie dat mijn strijkmat iets te groot is, maar daar vinden we vast wel iets op. Cricut pers heb je daarbij nodig en natuurlijk de Cricut machine. En ook de layout op je telefoon. Onder alle categorieën vind je mijn projecten. En in mijn projecten heb ik al iets gemaakt. Ik kan nog even op Customize drukken om hem aan te passen. Dan laat hij hem. En hier onderin kun je kiezen voor Maak het. Je kiest voor zonder mat. En zoals je ziet heb ik hem al helemaal klaargezet en neergezet. Hierboven zie je dat er staat dat de mirror uitstaat. Het is belangrijk, je kunt erop tikken om de mirror op on te zetten. Dan zie je ook dat het spiegelt. En dat betekent dat we nu op verder gaan kunnen klikken om het te kunnen gaan maken. Dan ga ik verbinding maken met mijn Cricut Joy. En dan moet ik het materiaal gaan instellen. En op het doosje is te lezen dat het gaat om Smart Iron-On. Dus daar kiezen we dan voor. En we hebben inderdaad de mirror aangezet. En er staat er nu ook in, laat het gereedschap. Dus dat gaan we even doen. Nou, je hebt daar dus dit voor nodig. Het Smart Iron-On. Ik heb die glitterkleur gekozen. In elk geval, je moet opletten dat hier zie je een soort folie zit er overheen. Een soort plastic aan de bovenkant. Dat is het gedeelte wat onder gaat. Dus de doffe kant, die komt uiteindelijk zo in je machine. En hij heeft zichzelf klaargezet om het product te gaan maken. Dat betekent dat wij nu op de startknop gaan drukken en dat hij mijn productje gaat maken. Je ziet nu de Cricut Joy goed aan het werk. Aan de achterkant zie je dan ook af en toe een stukje eruit komen. De machine is inmiddels klaar en ik heb in de app even op leegmaken gedrukt, dus ik kan hem er nu uithalen. En als je heel goed, als je kijkt, dan zie je in het licht, zie je daar de streepjes en het patroon. Ik ga met de schaar nu een stuk afknippen. Dit is maar ook voor de eerste keer dat ik zoiets maak. Dus we gaan hem hier zo afknippen. En dan moeten we het eraf gaan halen. Dus dat gaan we even doen. Zo, ik heb met een schaar het stuk afgeknipt. En nu ga ik eens even kijken, want nu moet ik met dit ding een stuk ervan af gaan halen. In elk geval de stukken die natuurlijk niet zometeen op mijn patroontje moeten.
Dus even kijken, want we moeten goed opletten dat alles blijft zitten wat moet blijven zitten. En ik moet eerlijk zeggen dat het nog best lastig is om, zoals je ziet, de golfjes te zien. Ik zag hier ook nog iets zitten, volgens mij. Ja, kijk, dat moet natuurlijk allemaal blijven zitten. Het is best spannend zo. Het is ook best wel spannend waar dan alles loopt. Ja, ik ga het even loshalen en dan kom ik weer bij jullie terug. Want het gaat op zich wel makkelijk, maar het is een beetje... Oh ja, hier zie je wel de lijntjes op, moet ik eerlijk zeggen. En je ziet ze dus wel, maar kijk, het is een beetje lastig loshalen nog met dit glitter. En ik wil het graag goed doen, dus ik ga even kijken dat ik het zo meteen, als ik er een beetje achter ben, dat ik weer terugkom. Oké, ik heb alvast een stukje eruit gehaald en je moet het echt wel heel voorzichtig doen. Want dit laat ook vrij snel los hiervan, dus je moet echt goed opletten wat je loshaalt. Ik denk ook dat ik even een stukje eraf knip. Van hetgeen wat ik toch niet nodig heb. Zo. Dat maakt het waarschijnlijk weer wat makkelijker om verder te gaan. Zo. Kijk, zoals hier in de O zit bijvoorbeeld ook nog een stukje. Je ziet wel een heel klein beetje het lijntje lopen. Kijk, daar is die. Zoals je hier ziet, kijk, je laat gelijk los. Dus daar moet je echt heel erg op letten dat hetgeen wat je uiteindelijk op het shirt wil ironen, opstrijken, dat je dat wel natuurlijk laat zitten en niet eraf haalt. Maar ik heb zo meteen een nog iets grotere uitdaging. Ik heb het mezelf voor deze eerste aardig makkelijk gemaakt, zie ik. Heel erg leuk, want we houden van uitdagingen. Dat is natuurlijk het leukste wat er is, jezelf een beetje uitdagen. Hè? En zeker op het gebied van creativiteit. Als anderen zeggen, nou, ik weet niet of dat gaat lukken. Dan gaan we juist even kijken of het gaat lukken. Zo, kijk. Is die daar? Tot waar loopt die? Ah, tot daar. Kijk, dus. Ik leg hem even neer, want dit moet blijven zitten. En het liefst wel zoals het hoort te liggen natuurlijk. En dan is de naam er nu bijna uit. Zo. Nou, dit was even een stukje om te laten zien hoe het dan gaat. Ik ga nog even hieronder het hart eruit halen en dan zie ik jullie straks weer terug. Nou, het is gelukt. Hij is eraf. Ik heb, merk ik, toch wel een heel uitdagend dingetje gekozen. Zoals deze stukjes. Die laten snel los en die verschuiven. Het ligt daar wel, want dit plakt, kijk. Dus het ligt er echt wel op vast. Maar je merkt wel dat dit soort kleine stukjes verschuiven. Maar volgens mij heb ik hem al met al toch wel heel erg goed liggen zo. Ik zie alleen dat ze niet helemaal recht onder elkaar zitten. Dus dat betekent dat ik want het is niet mooi als ik nu op het shirt ga snijden en dat er hier zo'n afstand tussen zit en hier gelijk bij de B zit. Dus dat betekent dat ik hier straks ga knippen. En dan kan ik zorgen dat het wel in elk geval recht opgeëierd wordt. Dus ik ga nu dit even klaarleggen, zodat we kunnen beginnen met het. Oh, dit wordt leuk! Oké, om te zorgen dat ik in het midden van het rompertje kom, heb ik het eerste rompertje even dubbel gevouwd en de armpjes op elkaar gelegd, zodat hier in het midden even een streep is gekomen. Heb ik even met de iron-on, heb ik daar even gestreken.
Wat je nu moet doen is het rompertje weer even strijken voordat je, of je andere product ligt eraan wat je natuurlijk maakt, weer even strijken voordat je het erop gaat plakken. Ik heb hem nu op 2 gezet. Normaal gesproken geeft het programma het aan, maar helaas is dat weggegaan. Dus ik hoop dat we het goed doen. Deze heb ik even dubbel gevouwd, zodat ik een knik heb in het midden. En die wil ik dan even kijken, zodat het er mooi op komt. En dat het rompertje recht ligt. Zo. Ja, nou gaan we het erop strijken. In elk geval dit deel alvast. Het andere deel ligt nog hier. Dat is voor mij ook de eerste keer. Dus we gaan eens even kijken wat er gaat gebeuren. Ik weet dat je toch echt wel voor 15 seconden is. En ik zie dat ik echt wel voor die kleine... Ik ben voor de kleine iron-on gegaan. Wat ik zag is dat echt wel mensen 15 seconden eroverheen moeten gaan voordat het er echt op zit. Dus ik probeer ondertussen even een beetje te tellen. Oké, hij is er nu helemaal opgeirond als het goed is. En dan gaan we nu deze eraf halen. Oké, hopelijk blijft hij het nu doen. De bovenste zit er inmiddels goed op. Ik heb deze net ook geirond en ik ga hem nu loshalen. Helaas kon ik even niet meer opnemen. Hopelijk zit alles ja, er goed op en zo te zien wel. Zo. Nou, dan gaan we even het matje eruit halen. En dan zie je nu het resultaat. Je kunt zien, alles zit echt gewoon goed erop vast. Hier misschien nog een klein stuk. Hier zit een klein stukje nog los. Die ga ik dan zo nog even daarop maken. Dat ga ik gewoon doen door nog een keer dit er even op te leggen en het vast te maken. Maar al met al zit hij er volgens mij heel netjes op. Dus dit was hem. Ik hoop dat ze er blij mee zijn. Bedankt voor het kijken naar deze video en ik hoop dat je er wat aan hebt. Tot de volgende keer!